is er dan? Wat is er dan? Ja, Mozes, wil jij er ook bij? Wil jij er ook bij, Mozes? Nee? Want wie maakt er een herrie? Wie is dat? Dat is Mozes weer. Donna. En wie hebben we nog meer? Wie hebben we nog meer? Dat is Gijs. En dat is Joepie. Dat is Joepie. Joep. En wie hebben we hier? Wie hebben we hier? Hey. En daar is het Driekje. En hier is iemand die zijn bandje kwijt is. Ja. Dat is onze Sam, denk ik, hè. Ik denk dat dat onze Sam is, hè.